er geen snotje erop je hoeft er geen snotje erop te zoeken, lijkt mij. Dus, één streepje. Ja, we hebben gekeken wat monsters nam van de neus en van de kiel. En die hebben we dan daarop aangebracht, op die kweekplaat. En nou verspreid, er binnen zoveel bacteriën, dan kan ze eigenlijk niks zien. Dus nou, bij deze denk ik verspreiden we het over de plaat. Hij moet wel aanblijven trouwens. Al komt het moment van de weerhiet hield hij dichterbij voor Epke. Tijd voor de studie is er nog heel tijd. Is dan op schema? Ja, zeker. Ja, ik heb vorig jaar heb ik gewoon heel goed hierhand qua studie. En zodat ik dit hier wat rustig aan kon doen vanwege de Spelen. En daarom, als er in ieder geval de Spelen erbij is en toch nog zoveel casual, ben ik tevreden mee. Maar de haatmoot is vanzelfs turnen. Peking, het grote doel, komt heel tijd dichterbij. En dus moet er keuzes maken worden hoe de meest gekke zaken. Er komt straks nog een logo, dat is het logo van NOC-NSF staat er al op. Maar er komt straks nog een logo bij van de tulp. En Christian Moreau, de leverancier van de turnkleding, die heeft een aantal designs gegeven om voorafgaand alvast om te kijken of de NOC-NSF die designs mooi vindt. Om te kijken waar Epke straks in mag turnen tijdens de Olympische Spelen. Maar wat is die eerste indruk van de print? Ja, leuk. Leuk, volle diversiteit. Een nieuwe ideeën, zeg maar. Want bijvoorbeeld, je zegt echt gewoon een turnfiguurtje erop. Nou, dat vind ik eigenlijk wel grappig hoe je zegt, een turnen. Of dat is net zo duidelijk, maar dat zijn natuurlijk alle bewegingen van die turnbewegingen. Dus dat vind ik eigenlijk wel leuke dingetjes. Nou, en als het nou een eerste opslag just, wat zei je dan van nou, die springt er het meest uit? Ja, ik vind dan dat die er wat uitspringt. Dat vind ik dan die oranje of de blauwe. En dat wilst Peking nog net 100% wis is. Broer Herre giet bijgelijks naar het EK, Epke net. Hij moet nog vormbehoud tonen aan maaien in Moskou. Een hele opdracht. Ik zal dan toch een behoorlijke oefening met de tel zetten. En ik heb juist nog even berekenen van wat ik op dit moment zou kennen. En dan zit ik op een uitgangswaarde van 16,1. En dat is in principe is het krekken nog om 15 punten te halen. Maar het is wel de bedoeling dat ik dat in een mannen nog mijn trein en fjouwt zien omheen kan houden. En dan bij zo'n oefening die stabiel is, dan is het bijna gegarandeerd dat het dan eigenlijk niet moet lukken, dat vormbehoud. Coach Gerard Speerstra vindt nog altijd dat Epke benaideeld wordt, zo'n turnboen. De tijd tussen het eerste moment voor hem nu en het tweede moment, dat is eigenlijk zeer kort. Belabberd kort, zeg maar. Ja, dat is gewoon van weekend op weekend. Van de ene kant naar de Spaanse kant. Dus dat is een beetje te kort. Daarbij komt nog een keer dat op dit moment het nog niet eens is toegekend dat dat tweede moment ook daadwerkelijk als kwalificatiemoment mag gaan tellen. Is dat zo? Ja, het is nog niet toegekend. Er is nog niks officieels. Goeienijs is, de blessure van Epke, ons schouder, is aardig opknapt. Alhoewel twee spieren het net doggen, kan Epke eens alles weer. Zocht ik de boensarts, te haar verbazing. Net zo. In het begin al gedaan, dus dan is het makkelijk om dezelfde testen steeds te doen om te kunnen vergelijken. Ja. Verbaast het u dat het zoveel beter geworden is alweer? Nou goed, als je naar het begin kijkt en wat de prognose is, wat ervoor staat, verbaast het me wel. En ik ben blij dat hij functioneel zo vooruit gaat. Ik heb nu dus eindelijk ook zijn oefening gezien. En daarvoor hoor ik het steeds wekelijks via de telefoon. En dan weet ik wel hoe het gaat, maar je ziet het nu ook live. En dat is echt wel verbazingwekkend, zeg maar. En dus komt het vertrouwen hut weerom bij Epke Zonderland om eenmaaien zijn vormbehoud te tonen. Maar coach Speerstra bleef waakzaam. Je hebt iets wat iedereen eigenlijk gaat willen hebben. En er is maar één ding van. En dat heb jij. Nou, en dat willen ze natuurlijk proberen van je af te nemen. En dan, dus bleven de speldenprikken komen? Die blijven komen. En die blijven komen net zolang totdat we in het vliegtuig zitten.